Eerst moet ik zeggen dat ik ben blij en dankbaar voor de kans dat ik heb voor dit cursus en alle dingen die we hebben gedaan gekregen. Voor mij dat was een hele goede ervaring wat ik heb om de hele proces van de tijdschrift over het tijdschrift, hoe kan je dat maken, gekregen. En dat was ook goed, want het is in mijn nieuwe taal. Ik heb niet zo lang hier, maar ook samen met collega's van andere landen werken. Dat was ook interessant en belangrijk. Hoe denken ze, hoe werken ze, hoe maken ze zijn idee in tijdschrift. Dan ook vind ik heel leuk gasten dat wij hebben gezien. Dat was zo interessant. Ik herinner me Arita Byens. Ik herinner me het museum wat we hebben bezoeken. En ik denk dat staat in mijn leven voor altijd. En ook, ik denk, mijn taal is ook verbeterd dan dat was 1 jaar geleden, 6 maanden voor het project.